Meneer Amsterdam, al uw werk is niet onopgemerkt gebleven. En daarom heeft het zijn majesteit behaagd om u ook te benemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. En het is mij als burgemeester van deze mooie gemeente Maartensvriesland. Ja, meneer Damsma, gefeliciteerd met deze koninklijke onderskiering. Net iedereen krijgt natuurlijk samen een lintje. Hoe bijzonder is dit moment voor jou? Ja, dat is natuurlijk heel bijzonder. Ik ben natuurlijk eerder lid bij Bekwik. En dat is natuurlijk iets bijzonders. En ik ben gaan gouden speelt van de KNVB. Nou, dat is ook een waardering. En ook dit nog. Nou, dat is fantastisch. Dan mag het klaar worden. Daar heb je natuurlijk een heel soort zeilzingen. Ja. Maar dat vragen net altijd met de vrouw is die erachter staat. Die dat steunt. Ja, wie is een soort orengemeentes fysiek net op het gemeentehuis wat door is dat in Noord-Friesland oors. Vanwaar deze kaar om het wel op deze manier te dwaanjoert. Dat hebben Flintier ik dient. Flintier hebben de meesten de moas onhuis het verteld. En toen hebben ze letter het op het stadhuis ophellen. En we hier nu het maar één. We hebben maar één lintje in onze gemeente. Dus daar zijn we met de stam met de familie kunnen hier komen. En dan kunnen we het op een goede wijze doen. Vrijwilliger zijn is vrijwillig, maar niet vrijblijvend. Vrijwilliger zijn is verbonden, maar niet gebonden. Vrijwilliger zijn is onbetaalbaar, maar niet te koop. Vrijwilliger zijn is positief doen met als enig doel. Hij doet echt van alles, dat is net met een pen te beschouwen. Daarnaast weet hij alles van Bekwik en wordt er ook neemt als Mr. Bekwik. Dat we voor onze reden in combinatie dat er voor de kerk een hele grote ding die had. En hij is ook bij VCR, voetbalvereniging Rinse Megeest. Er skoft voorzitter West. Nou, alles bij elkaar, wie dat voor onze reden om hem voor te dragen van een lintje wat er gewoon ontzettend verzinnen had. Straks ga je naar je huis met een lintje en een oorkonde. Krijg je dan ook een speciaal plakje in je huis? Nou, dan moeten we even opzoeken. Misschien komt het wel in de vitrine, wie weet.